Actievoerster legt bomenkap stil. Paardensport floreert in de regio. Het is vandaag 11 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Actievoerster Dimfy van Loon heeft gistermiddag de bomenkap aan de Boterbloem in Landweert stilgelegd. Het rooibedrijf van Weert moest zijn werkzaamheden stoppen omdat Van Loon voor de gekerfde bomen ging staan. De grootschalige kap van 850 bomen in de gemeente Venray is begonnen. De kap is een bezuinigingsmaatregel. Niet alleen op het groenonderhoud, maar vooral ook om schade aan wegen, fietspaden en trottoirs te voorkomen. En daar is actievoerster Dimfy van Loon het niet mee eens. Dus stond zij, toen ze merkte dat er gistermiddag bij haar om de hoek werd gekapt, klaar om actie te voeren. Ze bleef stevast voor de gekerfde bomen staan, om te weerhouden dat die werden gekapt. Want Van Loon kan zich erg kwaad maken dat gezonde bomen moeten verdwijnen. Waar blijven wij in godsnaam als we moeten bezuinigen en 850 bomen gaan eraan? Hoe is het volgend jaar als we dan ook moeten bezuinigen? Moeten dan weer 850 of 1050 bomen? Gaan we de natuur inwisselen voor euro's? En straks de oude mensen en de zieken, maar wel prestigeprojecten en cultuur, paleis enzovoorts. Dus ik denk dat ze gekapt gaan worden uiteindelijk, maar niet zomaar in stilte. Doordat Dimfy telkens voor de bomen ging staan, kon het bomenkapbedrijf van Weert niet zijn werk uitvoeren. Zij voelde zich genoodzaakt om de werkzaamheden neer te leggen. Ja, nou gaan we maar kijken of we morgen elders beginnen, in een andere straat of zo. En maakt het extra moeilijk voor u, zo'n actievoerders hier? Ja, dat is zeker, dat is heel vervelend. Wij staan er ook helemaal buiten. We krijgen ook maar opdracht om het werk te doen. Dus. En dit betekent ook extra kosten, lijkt mij. Extra kosten, ja. Wat gebeurt daar dan mee? Nou, waarschijnlijk is dan de mevrouw niet thuis. Steeds meer buurtbewoners kwamen ook kijken wat er aan de hand was voor hun deur. Niet iedereen was even blij met de komst van de actievoerster in de Boterbloem. Nou, ik vind eigenlijk dat dat vrouwtje die zich er hiermee gaat bemoeien, dat ze lekker in de Rijgenstraat gaat staan. Want ja, ze heeft hier niks met deze straat, wij moeten hier wonen. En die mevrouw die komt zich er hiermee bemoeien. Ik vind dat ze gewoon eventjes... Er staan hier nog genoeg bomen in Landweert. Een stukje verderop, er is een heel pad, het stikt het van de bomen. Dan kan ze daar lekker gaan genieten van de bomen. Wij hebben er hier overlast van. Dimfy hield echter stug vol. En dat leidde uiteindelijk zelfs tot de komst van de politie. De agenten verzochten de actievoerster te stoppen met het weerhouden van de werkzaamheden van het rooibedrijf. Luister ik daar niet naar dat ik naar het politiebureau gebracht word? En gaat u dan weg? Ik ga niet weg. Ik blijf. Ik vind in het politiebureau opgesloten worden helemaal geen punt dat ze me daar neerzetten. De actievoerster kreeg inmiddels bijval van Eliane Sweelse van de SP. Deze partij is ook valikant tegen de bomenkap en steunt dan ook de actie van Dimfy van Loon. We hebben dezelfde ideeën hierover. Kijk, als een boom ziek is, moet je hem weghalen. En als hij heel op een plek staat waar hij niet thuis hoort, haal je hem weg. Maar het zijn allemaal gezonde bomen, die duwen niet eens de straat omhoog. Dan denk ik, ja, wat een onzin. Heel veel mensen willen dit ook niet. Wat vindt u ervan dat de politie hier zelfs aan te pas komt? Overtrokken reactie. Echt een zwaar overtrokken reactie. Ik denk echt van, nou, ga iets nuttigs doen. Ik denk dat ze dadelijk wel weer terug zullen komen. En ja, wat er dan gebeurt zien we wel. Maar we laten ons niet zo wegjagen. Maar de politie kwam uiteindelijk niet terug. Het rooibedrijf besloot te vertrekken. Waarna ook Dimfy de gekerfde bomen in de Boterbloem achterliet. Maar dat betekent niet dat ze het hierbij laat zitten. Van Loon blijft de aankomende tijd patrouilleren en waar mogelijk het rooien van de bomen verstoren. Een 40-jarige vrouw uit Venray is maandagavond rond 9 uur aangehouden op verdenking van brandstichting. Politie en brandweer kregen een melding dat een schuur achter een woning aan de Langstraat in Venray in brand stond. Nadat de brand door de brandweer was geblust, meldde zich een vrouw bij de politie die aangaf de brand te hebben aangestoken. De vrouw was onder invloed van alcohol, ze werd aangehouden en meegenomen naar het politiebureau.
De politie onderzoekt het motief voor de brandstichting. Ze kwamen nog net niet te paard naar Havens diervoeders in Maassees, maar velen zouden dat zeker liever gedaan hebben. Want de liefde voor de edele viervoeter droop er tijdens de sponsorbijeenkomst van SGW Noord-Limburg, Ruiterclub Rijdt met Beleid en menwedstrijden Horst aan de Maas vanaf. Ruim 80 mensen waren op de uitnodiging van directeur Joris Kane van Havens ingegaan om een kijkje in de keuken te nemen van het Maasheese familiebedrijf. Ook spraken ze met elkaar en de bondscoaches Rob Erens en Martin Lips over het belang van de paardensport in Nederland en in het bijzonder in Limburg. Tevens kregen ze een rondleiding door het bedrijf dat zich bezighoudt met de productie van professionele diervoeders voor alle takken van de dierhouderij in Zuid-Nederland. Bovendien worden bij Havens paardenvoeders en andere specialiteiten wereldwijd vermarkt. Maar hoe is het eigenlijk gesteld met de paardensport in Limburg? Limburg excelleert in de paardensport, hè? Want er is in paardenland natuurlijk wel het een en ander bezig. En, we hebben de wereldkampioenschappen gehad en we hebben bijna alle medailles gehaald met Limburgse bondscoaches. De Limburgse paardensportsector heeft de ambitie uitgesproken de positie van Limburg als dé paardensportprovincie van Nederland te willen versterken. Nou, we hebben een stichting Limburg Paardensport opgezet en daar mag ik voorzitter van zijn. Daar ben ik wel heel trots op, want mijn passie ligt ook wel bij die paardensport. En in feite wat die stichting doet is toch met name zeg maar, het bevorderen van de sport, het aanjagen van de economie en het verrijken van het landschap. Ook de regio profiteert. In Kronenberg wordt momenteel een hippische accommodatie voor regionale, nationale en internationale paardensport gebouwd. Wat wij toch vooral proberen is de verbinding te leggen tussen zeg maar, de 3 O's, zoals we dat heel netjes noemen. Dat zijn de overheden, dat is onderwijs en dat zijn de ondernemers. Nou, paardensport is natuurlijk een perfecte mogelijkheid voor hospitality, voor klanten uit te nodigen. En ja, VVV heeft 400 sponsors, dus onze ambitie is om te zorgen dat de paardensport ook 400 sponsors krijgt. En hoe zit het met de paardensport in de gemeente Venray? Nou, ik denk dat Venray natuurlijk best wat te bieden heeft. We hebben in IJsselstein, we hebben de Rotmennen, we hebben de eventing die we in IJsselstein hebben. We hebben natuurlijk op de hoek het Equestriumpark liggen. We zijn hier vandaag te gast bij Havens, een bedrijf waarvan je moet realiseren dat ze dus over de hele wereld paardenvoeders afzetten. En het is nou wel net Brabant, maar we voelen ons hier nog een beetje Venray. Dus wat dat betreft, en ja, Horst gebeurt natuurlijk veel qua investeringen. En ik ben heel blij dat op dit moment de regio, zeg maar Horst, Venray, Venlo, ook gewoon samen optrekt om die paardenambitie zeg maar vorm te geven. Ook Havens juicht de ambitie in de Limburgse paardensport toe. Noord-Limburg is op velerlei gebieden in de agrarische sector heel actief, maar zeker ook in de paardensport. Het Maasheese familiebedrijf levert paardenvoer aan vele bekende topruiters en topamazones, onder wie wereldkampioen Jeroen Dubbeldam. Havens is actief over de hele wereld. Nou, we verkopen onze paardenvoeders in 55 landen. Van Sint Maarten tot Nieuw-Caledonië, in de buurt van Nieuw-Zeeland. Dus voor ons is dat wel een wereldwijde business. Eén ding is duidelijk. Paardensport leeft. Zeker in het Limburgse en Brabantse land. Tot zover dit Pilemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. De temperatuur daalt tot ongeveer 7 graden. 's Ochtends en tijdens het eerste deel van de middag is het droog. En tijdens zonnige perioden loopt de temperatuur op tot zo'n 13 graden. In de loop van de middag raakt het geheel bewolkt en komen er perioden met regen. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.